1 miljoen volgers op Instagram. Oh my god, it happened. Ja, het is niet normaal. Ik werd ineens wakker en ineens was het daar. Ik wil graag papa bedanken, mama bedanken, Peter bedanken, Noah bedanken. Let's get it. Kleine jongen van het... Oké. Iedereen onwijs bedankt voor de 1 miljoen volgers. Op naar de 2 miljoen. Later. Nee, we gaan nog niet weg. Het is namelijk tijd voor een verrassing. Jazeker. Elke keer als ik een mijlpaal haal. Ga jij maar mee naar huis, vanaf doe curry op. Mijlpaal haal. Bedenkt mijn team iets leuks. Een verrassing voor mij. Want ik heb zoiets van, joh jongens, ik loop het hele jaar al alles te bedenken, weet je wel. Ik vond je heel arrogant overkomen. Ja, en ik weet nog wel dat ik 1 miljoen abonnees haalde en dat er toen dit gebeurde. En nu heb ik 1 miljoen volgers op Instagram gehaald en ik moet iets bekijken op mijn laptop. Dus ik heb al een bruin vermoeden, maar ik ga het maar gewoon checken. Rest in peace, Calvin. Voordat we hier aan beginnen wil ik jou vragen om even te abonneren op mijn kanaal. Want er komt nog heel veel leuke content aan dit jaar. En bedankt voor het volgen op Instagram. En als je dat nog niet doet, Calvin. It is funny. Yup, it is. Daar gaan we. 1 miljoen Instagram roast. Ah, dat verklapt vrijwel niks. Yo, Kel. Eerst 1 miljoen op YouTube. Nu 1 miljoen op Instagram. Wat is deze gouden tip, jongen? Waar volgen ze jou voor? Het is mijn mysterie waar ik gun het je van harte. Mwah. Ah, het antwoord is vrij simpel. Gee, motherfuckers. Kan ik jouw kamer kapot stampen? En daarnaast ook gewoon nog hele goede content, ja. Oh ja, ik hou trouwens van iedereen die in deze video komt. Heel erg bedankt en heel erg fijn dat jullie een filmpje hebben opgenomen. Ik kreeg dus de vraag of ik een videoboodschap wilde inspreken voor een of andere Kelvin. Beter bekend onder de naam Calvin. Ga niet opeens naast je fancy Nike's lopen. Volgende keer op vakantie blijf jij gewoon nog steeds met mij 5 kilo was ophangen op het droomrekje. Mwah! Ik weet niet hoe ik me hierbij moet voelen. I don't know. 1 miljoen volgers op Instagram. Is dit niet de allereerste keer dat je een keer iets bereikt zonder dat je daar een heel team voor nodig hebt? Nee, dat is wel waar. Ja, dat klopt. Is dit ook niet de allereerste keer dat je een keer iets eerder haalt dan dat ik het haal? Yeah! Kel, van harte gefeliciteerd. 1 miljoen Instagram volgers. Ja, dat vind ik echt knap van je. Dat je met de dingen die jij maakt 1 miljoen Instagram volgers kan behalen. En heel fijn dat de spambotje hebben kunnen helpen met het laatste zetje. Dankjewel. Dankjewel, Jart, voor het insturen van je filmpje vanuit je kraakpand. Hey, een baby met een capuchon. Ja, Kel, 1 miljoen volgers op Instagram. Holy shit, dat zijn er echt veel. Daarvan is er natuurlijk eentje het allerbelangrijkste. Wij weten allemaal wie dat is, hè? Ja. Nina natuurlijk. Dit is echt de allerslechtste grap ooit. Ja, ik begreep hem ook niet eigenlijk. Yo, Calvin. Jeremy hier. Die guy die eigenlijk altijd alleen maar contacteert wanneer je iets van hem nodig hebt. Jeremy zit ook in quarantaine. Dat kun je wel zien aan die hasses van hem. Tering. Ik hoorde van je management dat je de 1 miljoen op Instagram had gehaald. Super vet. Hey, ik hoor wel weer van je als je wat van me nodig hebt. Dat is wel waar. Maar ik geef er ook altijd iets voor terug. Ooit. In de toekomst. Hey, boem, maar zometeen werd je nooit zo ver gekomen. Zegt hij nou, hey, Boerma? Hey, Boerma. Hey, Boerma, zonder Guy was je nooit zo... Het is wel de waarheid. Was cute, Calvin. Toen ik dat voor het eerst zag, dacht ik zo, dat zo'n jongen zonder begeleiding op straat mag, hè? En dat hij gewoon zonder medicijntjes gewoon boodschapjes mag gaan doen. Met dat gekke witte haar. Ik denk, die is met zijn mel in een wasbak vol met bleekmiddel gevallen. Dat veel te lekkere wijf. Dan moet ik grof voor hebben betaald, hoor. Nee, dat is allemaal nep, dat kan niet. Weet je, dat je op een gegeven moment de 20 gepasseerd bent, dat je dan nog steeds een paprika grap maakt iedere keer. Ja, zo'n jongen die haalt 1 miljoen volgers niet, hoor. Niet eens een complimentje aan het eind, gewoon klaar. Hey Calvin, gefeliciteerd hè met je 1 miljoen volgers. My woman, my girlfriend, ik had het kunnen weten. Heb je tenminste meer wat om af te trekken vanavond? Wow! Die was koud en kort en keurig. Calvin! Mariana! Waar kunnen we haar van kennen? Nou, van dit. Oh. Inderdaad. 1 miljoen volgers! Wauw, dat betekent gewoon dat 1 op de 17 mensen in Nederland jouw forum kent. Excuse me, sir. Can I ask you a question? Yeah. Have you ever heard of a guy named Calvin? Calvin Klein? Calvin Klein? Ja, yeah, hey. And the Oscar goes to this guy. Hey Nina, wat super awesome dat je de 1 miljoen op Insta hebt aangetikt. Nina, nee. Kel. Kel? Ja,
Kel heeft 1 miljoen aangetikt. Hè? Dat zal wel dan door Nina komen, omdat ze tegenwoordig ook zo actief is op Instagram. Ja, zij heeft hem natuurlijk gewoon. Ja, gefeliciteerd dan maar, I guess. Dat heb je echt helemaal zelf gedaan. Hè? Die laatste. Hè? Doet een klein beetje pijn. Oh nee, Milan Knol. Milan kan er wat van. Hey, ik ben het. Ik heb een miljoen volgers behaald. En ik hoorde dat je mij een filmpje wilde sturen om mij te feliciteren. Dankjewel. Oh, jij hebt ook een miljoen. Cool. Milan, dankjewel. I love you. Kel, van harte gefeliciteerd met je 1 miljoen volgers. Dankjewel. Ik vond het ook superleuk om weer wat van je te horen. Of in ieder geval van je manager. Aangezien we elkaar eigenlijk alleen maar spreken via je management. In ieder geval heb je een hele leuke vriendin. Dat scheelt wel weer. Nee jongen, van harte gefeliciteerd met je 1 miljoen volgers. Je hebt er echt super hard voor gewerkt. Het was zo'n steek in mijn rug. En ze heeft hem gewoon geturnd naar een compliment. Dankjewel. Hè? Hey, mijn editors. De jongens van GJ. Goeiedag, heb. Is weer wat om af te trippen. Oh, lekker. Hey, Kelvin jongen. Goeiedag. Vieze honden. Je editors hier. Ja, gefeliciteerd jongen. Met je 1 miljoen Instagram volgers. Heel knap. Misschien wel straks wel net zo leuk met als Bram Krikken met die kleine korte filmpjes. Dat is wel heel leuk. Hè? Dat is wel echt lachen. Ah, pijnlijk. Ja, die is wel pijnlijk. What good? Kael van. Gefeliciteerd met je 1 miljoen Instagram volgers. Oh man, jezus, niet normaal man. Ja, ik hoop dat je inderdaad nog heel veel mooie, prachtige, waanzinnige, originele, goedkope content ermee kan maken. Goedkope content man, right here. Waarin ik ook af en toe mag spelen. Alhoewel, ik begin me eerlijk gezegd wel een beetje gehandicapt hoertje te voelen die af en toe mag meedoen aan de kleutermachine van Calvin. Maar goed, hè? Een echt hoertje betaal je in ieder geval nog wel. Dat doe je wel, hè? Want hoeveel pakt Nina op zo'n filmpje? What the? Hey, die was next level. Hier moet ik iets van zeggen. Dit mag je nooit meer zeggen. Wie is deze guy überhaupt? Lieve Kelvin, gefeliciteerd met je 1 miljoen volgers. En natuurlijk snap ik dat je wilt dat ik je zus ben. Maar zelfs een blinde kan zien, ga ik niet dezelfde moeder hebben. Fijne dag, gap. Wow, wat joh. De jeugd van tegenwoordig wordt steeds heftiger, man. Afgelopen. Lieve Kelvin, van harte gefeliciteerd met je 1 miljoen abonnees op Instagram. Yeah. Echt geweldig. Hard voor gewerkt. Yeah. Ik ga je ook helemaal niet kraken, dat is helemaal niet nodig. Ik bedoel, ik kan wel zeggen, je vriendin is wat krap voor je. En waarom ziet ze dat zelf niet? Of waarom heb je zo vaak streepjes aan? Dit soort streepjes hier. Daar heb je heel veel shirt van. Not today, Rienke. Not today. Het lijkt alsof jij denkt dat met die streepjes het niemand opvalt dat je huidtintje gestorven is. Wat ook wel weer gek is, dat door dat lichte huidje lijkt je tanden veel geler dan dat ze volgens mij zijn. Of in ieder geval donkerder dan je huid. Nou ja, de contrasten zijn onnatuurlijk. Maar weet je, het kan niemand wat schelen, want je hebt 1 miljoen abonnees. En daar gaat het om het leven. Of volgers. Dat is een deur. Zo, lieve Calvin, we kennen elkaar niet zo heel goed, maar ik hoorde van je collega dat je stiekem best wel trots was dat je video met Rutte op nummer staat. Het was een filmpje met de koning, maar oké, alright, it's oké. Is ook cool, werd goed ontvangen, zoals de beste comment met ongeveer 2000 likes. Het zou fijn zijn als zichzelf iets te grappig vindende vloggers ver weg blijven van Dumpert en beperkt worden tot YouTube. Alright, oké. Okay. Anyway, toch nog 5 reten voor jou. Dankjewel. Toch 5 reten. Keurig. Het zal nu natuurlijk nog wel veel leuker worden voor mij met die miljoen volgers die je nu hebt op Instagram. Dat je dan door de supermarkt loopt en mensen zeggen, hey Calvin, tof man, leuke filmpjes maak je, leuk, te gek. Nul enthousiasme. Thomas, je bent normaal gesproken zo vrolijk. Godver. Yo Kel, van harte gefeliciteerd met je 1 miljoen volgers. De 1 million club, officieel ben je nu miljonair. Congratulations! Ja, dankjewel! Hey, Pikkie! Hey! Gefeliciteerd, man! Hey, ik weet nog wel dat we daar op dat eiland zaten, expeditie Robinson. En dan zat jij in het water met die stijven. Ja, ik snap waarom je hem had. De miljoenste. Ja! Gefeliciteerd, man! Doei, doei! Hey, Kelvin! Hey, Kelvin!
Ja, het was wel gezellig met jou op Bali. Alleen het enige wat een beetje jammer was, is dat je echt gewoon niet verkleurde. En al helemaal niet vergeleken met mij. Dus ja, yeah, you elke keer als we naar jou keken, leek het alsof we niet op vakantie waren. It's true. De eerste dag was ik rood. Ik heb nog nooit iemand zo weinig fuck zien geven als Busy Hero. Je content, nou ja, ons kind van 4 vindt het wel leuk. Dus ja, dat is top. Nou, dat was het. Succes. Succes ermee. Ik lach als een boer met kiespijn, want diep van binnen. Hey mama, als ik groot was, had ik Lina van je afgekomen. Kijk dit. Hey mama, als ik groot was, had ik Lina van je afgekomen. Hey Calvin, Hugo hier. Ja, ik moet jou feliciteren, jongen. En ik dacht eerst, waarmee? Ik dacht Robinson, maar je was natuurlijk fucking snel weg. En ja, ik won. Proud samensmelting. Daarna ging het vrij hard. Maar het ging om Instagram. Je hebt 1 miljoen volgers. En denk ik, dat is 1 op de 17. En ik ken veel mensen. Maar hoe de fuck, die volg je allemaal niet. Dus ik wil even weten waar je dat hebt gekocht, man. Dat wil ik ook. Ik wil ook al die gratis shit krijgen die je allemaal krijgt. Maatje, trots op jou. Je hebt wel een goed punt. Yo, oude zonneschijn van me. Vlekte je het gewoon even? Nou, ik had dit natuurlijk ergens ook wel stiekem een klein beetje verwacht. Oké, okay, nice. Nou, lieverd, daar proosten we op. Gefeliciteerd. Love you, Sherian. Dankjewel. Het was gewoon ook een complimentje tussendoor. Het is gewoon ook prima. Je hoeft me niet allemaal dood te maken, weet je wel. Steve van Lucas en Steve. Kelvin Boerman. Boerma. Boerma, gefeliciteerd met je 24e verjaardag. 1 miljoen volgers. Gefeliciteerd met 1 miljoen volgers op YouTube. Ik hoop oprecht dat ze nooit Spotify kanaal van jou vinden, want die muziek is zo erg. Fuck you! Yo, Kelvin, Lucas hier. Ik hoor net dat jij 1 miljoen mensen hebt gevonden die naar die onzin van je kijken op Instagram. Dat is een ongelofelijke prestatie. Gezien de hoeveelheid bagger die je internet opslingert, vind ik echt waanzinnig knap. Man, Calvin, nu ook gewoon 1 miljoen volgers op Instagram. Dus dan heb je gewoon 1 miljoen op YouTube, 1 miljoen op Instagram. En niet te vergeten 1 miljoen op de bank. Oh jawel, die heb je. Ja, gefeliciteerd, Pik. Gefeliciteerd. En ja, ik weet niet welke miljoen er nog meer bij moet komen, man. Maar je bent hoe dan ook miljonair. Dat was gewoon oké, okay. Dankjewel QC. Voor je filmpje. Kel. Gefeliciteerd. Met je 1 miljoen Instagram volgers. Yes, zo onverwacht. Zo vet, man. Had je het nooit durven dromen. Ja, ik heb niks bij die kerel, joh. Kel, gefeliciteerd, man. Wat je ook doet, joh, als je er maar gelukkig van wordt. En gelukkig bent. Een positieve afsluiter. Perfect, dames en heren. Dankjewel. Iedereen voor de 1 miljoen volgers. Op naar de 2 miljoen. Yep.